Goeiedag iedereen. Reizen met het openbaar vervoer in Zeeland. Het ene verhaal na het andere. Dus hier ben ik aan de locatie van de N290. Deze kant 9 kilometer naar Hulst. De andere kant heb ik 11 kilometer naar Terneuzen. Dus via de N290 of het fietspad. Ik heb hier ook wel even de markeringen. Dus Hulst 9, Vogelwaarde 2, Terneuzen 11. Dus allemaal wel dicht bij elkaar. Ja, Vogelwaarde valt bijzonder op, hè, met dit mooie bord 2 kilometer. Zo dadelijk komt dus hier de bus uit Hulst, via Dorpen, dus even Vogelwaarde uit en dan naar Terneuzen. Nu maken ze ook publiciteit via nieuwsbrieven, dus iedereen kent dat. Je abonneer je op een nieuwsbrief om de actualiteit te ontvangen over openbaar vervoer of eventueel promoties, voordelen. Ik ga daar zo dadelijk over terugkomen, dus eerst hier even de lijn 10. Momenteel zit er dus niemand in de bus. Maar nu om op het onderwerp terug te komen. Dus men maakt nu publiciteit om online een ticket aan te kopen. Men krijgt dat via de mail door. Interessant. Heb je geen overchipkaart. Het is ook goedkoper dan in de bus. Maar nu heb ik terug een voorbeeld. Dus bijvoorbeeld Axel. Dus Axel van hier, dat is ook ongeveer een... daar heb ik het op het bord zelf. Zo, Axel, 9 kilometer. Dus van Vogelwaarde moet je rekenen 11 kilometer. Het is dus nog 2 kilometer. Dus ik heb even ingetikt voor zo'n QR-ticket deze ochtend. En het kwam op het resultaat, dus ik moet via Hulst naar Axel. Maar nu even het tarief enkel. Zo, ik heb het hier even bij de hand. Stel, reizigers moeten vertrekken om 9:30 uit Vogelwaarde. Men moet overstappen via Hulst op de lijn 20. €9,24. Enkel. Natuurlijk moet je ook nog terug. Dus dat maakt meer dan €18 om even met de bus te gaan. Op een locatie die hier 9 kilometer afstand geeft. Dus dat is duidelijk het bewijs dat het systeem moet veranderen hier op gebied van tickets. Men zou bijvoorbeeld kunnen zeggen een e-ticket aan €3 om te gaan naar Terneuzen, naar Axel, naar Hulst. Maar ik zeg, deze werkwijze jaagt de reiziger uit de bus. Zo trek je geen mensen aan in het openbaar vervoer, maar jaag je ze weg. Dat is toch wel overduidelijk.